Hallo, mijn naam is Ramiro Behouden. Ik ben Inside Sales Manager bij Innofoam BV. Voor het blussen van brandbare vloeistoffen wordt blusschuim gebruikt. Het schuimconcentraat wordt toegevoegd aan het bluswater door een bijmengsysteem, waardoor er een premix ontstaat. Door het toevoegen van lucht aan het premix wordt blusschuim gevormd. Dit gebeurt door een schuimmaker, door luchtweerstand of door contact met een object. De stabiele schuimbellen maken het bluswater lichter dan de brandbare vloeistof, waardoor een afdekkende schuimlaag zich vormt. Brandbare dampen kunnen niet meer ontsnappen en zich niet mengen met lucht. Blussing bereikt. Is duurzaamheid voor u belangrijk? En wilt u weten welk duurzaam schuimconcentraat bij uw risico past? Bent u benieuwd of een duurzaam schuimconcentraat past in uw bestaande systeem? Wij hebben daarvoor een prima oplossing. Onze schuimfabrikant Solberg Scandinavian ontwikkelde in het begin van deze eeuw reeds duurzame schuimconcentraten. Zonder fluorchemicaliën. Wij zijn sindsdien actief met het onder de aandacht brengen van deze middelen en het adviseren over het gebruik in zwaar, middel- en lichtschuimsystemen. Het testen van schuimconcentraten in ons laboratorium is daarbij heel belangrijk. Voor het verduurzamen van een bestaande schuimbijmengsysteem kunnen wij zorgen voor het vervangen van de fluorhoudende schuimconcentraten en het bedrijfsgereed opleveren van de installatie. Hier ziet u een typisch voorbeeld van zo'n dergelijk systeem. Voor een fluorvrij schuimconcentraat van hoge kwaliteit, voorzien van diverse approvals, bent u bij ons aan het juiste adres. Wilt u meer weten? Neemt u gerust contact met ons op. Ik dank u voor uw aandacht.